Dit het net later erger en erger geworden. En ik het vinniger en vinniger en vinniger dronk geworden. Doordat ik denk dat dit naderhand op een stadium was waar daar zo baie alcohol in mijn bloed was. Ik denk niet, ik was ooit heeltemaal nuchter geweest. Ik denk niet, ik het ooit lang genoeg geslapen om heeltemaal nuchter te worden. Nee. Ik onthou baie goed, André Schwartz het 1 jaar bij een oudsoringfeest vir my gesê, Zietsie, pas op, draai briek aan. En ek het geluister na hom en ek het briek aangedraai, maar dan het het nou maar net weer begin. So ja, daar was definitieve invloed en vloede gewees op vriende en op familie. En ek is seker dat ek baie mense baie seer gemaak het. Maar ik denk die verlichting dat wanneer alcoholist ophou met drink en rarig dan daarmee volhou, is die verlichting voor die mensen om jou en wie jij zeer gemaakt het zo so groot, dat hulle het niet rechtig tegen jou hou nie.